Hey, hallo. Dag. Lieve Steenbok. Welkom bij de Algemene Tarotcoaching voor Sterrenbeelden. Als jij nieuw bent op mijn kanaal, wil ik je graag verwijzen naar de introductievideo. Onder deze video en staat met een link in de beschrijvingsbox. Het is heel belangrijk om even voor te bereiden om te weten wat dit soort video's voor jou zouden kunnen betekenen. En wat je er ook van kunt verwachten, maar wat je er ook niet van kunt verwachten. Oké, nou, dat gezegd hebbende, gaan we beginnen voor Steenbok. De thema's waar ik mij mee bezig houd zijn relaties en liefde. En dat begint altijd bij zelfliefde. Gebrek aan zelfliefde zorgt er ook voor dat je in relaties niet goed functioneert. Uitputting. Uitputting voor de Steenbok. Ik heb een tijdje geleden een video gemaakt over uitputting, lieve Steenbok. Die kun je gratis op mijn YouTube-kanaal kijken. Als je die nog niet hebt gezien en je voelt intuïtief dat je toch wat meer wilt weten over uitputting, kijk dan die video. Oké, zelfliefde, daar gaat het om. Om niet alleen, wacht even, ja, kijk, wees trouw aan jezelf. Want niet trouw zijn aan jezelf zorgt overigens ook vaak voor uitputting. Omdat je dan eigenlijk naar de verwachtingen van anderen leeft. En dan loop je steeds verder van jouw ware kern af, van jouw ware essentie. De situatie, wat dwars ligt, waar het bewustzijn zich op heeft, onbewust, het recente verleden, advies kijken bij de toekomst, jij. Invloed van anderen, hoop en vrees. Oké. Trouw zijn aan jezelf. De reis terug naar liefde, ja. Ja, dat zijn er twee. De reis terug naar liefde, ja, heeft alles te maken met het loslaten, onthechten van alles wat jou niet meer. Nee, deze voel ik dat dat niet helemaal goed ging. Oh. Dus. Even overnieuw, eentje. Oh, trouwens, ik heb er al twee. Dat is voldoende. Ik doe deze even. Ja, twee tegelijk. Oké. Het kan zijn dat de een plakte aan de ander. Maar het kan ook heel goed zijn dat we er allebei uit moeten. Vaak is dat overigens ook zo. Oké, verklaar de kaart. Even een keertje weer met een andere set. Zo. En als ik dat zo voel, ga ik eindigen met een liefdesbankkaart. De set van Hannah Kuppen.
Oké. Ja, uitputting dus, lieve steenbok. Niet trouw zijn aan jezelf zorgt altijd voor uitputting. Dat al in het kort. Ja, je denkt te veel. Je zit te veel in het hoofd. Maar het komt tot meer bewustzijn. De sluier van illusie begint weg te trekken. Ja, we leven altijd het eerste deel van ons leven, of even in grof gezegd, vaak in een onbewuste staat van zijn. Deze heet het bewustzijn. Met allerlei illusies. Illusies van het ego, van de mind. Maar ook het ego heeft allerlei angsten. Maar hoe ouder je wordt en hoe meer je hebt ervaren in het leven, en zeker als je de zoektocht bent begonnen naar je persoonlijke groei en ontwikkeling, dan begin je meer bewustzijn te krijgen. En dan gaat die sluier van illusie, begint dan weg te gaan. En wat komt er dan naar voren? Een kindje. En om weer helemaal goed in je vel te kunnen zitten en weer helemaal trouw te zijn aan jezelf, is herinnering met je yang en je yin-energie heel erg belangrijk. De mannelijke energie in jezelf en de vrouwelijke energie in jezelf is heel erg belangrijk. En ook dat de onschuld van het kind weer terugkomt. Maar vaak is daar iets mee gebeurd. Hè? Waardoor je vermindert, zie aan het verleden hangen. Dat is nog wat onbewust. Meer de connectie zoeken met de bron. Ja, zie je onschuld. De hoop is dat je veel meer de connectie gaat zoeken met de bron, met de goddelijke leiding. Kijk, de bron ligt hier bij jou en op de hoop ligt de goddelijke leiding. Je bent een wijze ziel, een oudere ziel, maar door dit eigenlijk, dit fenomeen, machtspelletjes, de mensen in het lagere bewustzijn, met masker zelven, maar ook met in je gezicht heel aardig doen, maar vervolgens heel gemeen, heel gemeen kunnen zijn. We zien het ook in deze heet politiek. We zien het ook geregeld in met politieke machtspelletjes. Maar het tast je onschuld aan. Maar het vraagt ook altijd of je zelf ook in de spiegel durft te kijken in hoeverre jij een masker draagt. Want dat kan haast niet anders. Want als je nog aan het verleden hangt en nog pijn uit het verleden bij je draagt en nog heel erg in het hoofd zit, dan en niet trouw bent aan jezelf en jezelf uitput, dan zul jij ook een masker zelf hebben. Nou hebben we drie hoofdmaskers. En dat is het masker van de liefde, masker van de macht en masker van sereniteit. Masker van de liefde is dat je eigenlijk continu een liefdevolle indruk wil maken. Terwijl je dat eigenlijk van binnen niet altijd voelt. En dat is al een masker, hè? Dat is al onecht. Masker van de macht is vaak dat je mensen wil overheersen. In ieder geval dat je de regie heel erg wil houden. Dat kan zich dan vaak uiten in dat je wat star bent in de omgang met anderen. En zelfs ook wat de macht wil blijven hebben. Het kan zich ook heel subtiel uiten. Het masker van sereniteit is dat je eigenlijk altijd een serene indruk wil maken. En eigenlijk een soort van Boeddha-indruk. Van ik ben altijd sereen, ik ben altijd kalm en ik kan het altijd heel kalm alles aan. Terwijl er van binnen van allerlei negatieve gedachten en spanning bij jou is. Nou, dan. Masker zelf is ook een onderdeel van het onechte zelf. Hè? Om je bent dan al niet trouw aan jezelf. Maar als kind heb je dat dan nodig om te overleven
in de situatie waarin je op dat moment zit. En het gaat zich pas vaak in je volwassen leven zich echt tegen je keren. En dat merk je heel vaak in relaties. De relaties zijn onze mooiste spiegel om te kijken hoe het zit met ons zelf. Hoe we in onze vel zitten. Hoe gelukkig en ongelukkig we zijn. Nou, aan het verleden hangen wil zeggen dat je dus dingen uit het verleden, zaken uit het verleden niet los kunt laten. Dat zit nog in het wat onbewuste. Wil niet zeggen dat je daar helemaal niet van bewust bent, want het bewustzijn begint te komen. Alleen dat het nog zo'n enorme invloed continu op je leven heeft, ja, dat zit in het onbewuste. Alle onbewuste inhoud, hè, in je onbewuste zorgt ervoor dat jij in het leven niet echt kunt manifesteren wat je graag zou willen manifesteren. Nou, dus dat is belangrijk om alle inhoud, alle negatieve inhoud, om het even negatief te noemen, de pijn van het verleden, dat je gekwetst bent, dat je niet voldoende zelfwaarde hebt verkregen en door invloed van anderen vaak ook. Wellicht heb je ouders gehad waarbij je het nooit goed genoeg kon doen, et cetera. Is het dus heel erg belangrijk om dat uit dat onbewuste weg te werken. Nou, zodra we ervoor openstaan, en dat staat helemaal los van religie, maar je hoeft niet aangesloten te zijn bij een religie om contact te hebben met die goddelijke bron. Wat wel belangrijk is, is dat je alleen maar contact wil hebben met de hogere goddelijke waarheid. Want daartussen zit ook nog van alles en daar kun je beter bij wegblijven. Dus goddelijke leiding, en dat correspondeert eigenlijk altijd met je eigen intuïtie. Met betrekking tot invloed van anderen is het eigenlijk voor jou weggelegd dat jij meer tot bloei gaat komen. En ik kan zien dat dat nu nog niet het geval is. Laat ik het zo zeggen. Als deze daar op die plek zit, is het nog zo dat jij jouw bloei, jouw groei, nog laat beïnvloeden door anderen. Of wat je ooit hebt geleerd. En waar je niet altijd even weer bewust van bent, maar toch van invloed is op je functioneren. Het kan zijn dat je op dit moment met machtspelletjes te maken hebt. Nou, sowieso hebben we dat wereldwijd op dit moment te maken. Maar dat kan zich ook laten zien in je eigen persoonlijke leven, in je eigen persoonlijke relaties, werkrelaties. Dat deze is ook vaak met het masker van de macht, als de machtspelletjes zijn, dat jouw vrije wil eigenlijk op een of andere manier wordt geschonden. En dan wordt er natuurlijk ook je onschuld geschonden. Maar als je dat aantrekt, die ervaring, kun je er donder op zeggen dat dat ook vroeger is gebeurd, in je jeugd. Maar de hoop is dat jij je laat leiden, dat je afstemt op de goddelijke bron, ook in jou, hè? Dat is een component in jezelf. En dat jij je laat leiden naar hulp. De juiste hulp. En dat kan de ene keer een boek zijn. Dat kan de andere keer zo iets als dit een video zijn. Maar het kan de andere keer zijn dat een ware leraar op je pad komt. En dat je tijdelijk die leraar in de arm zou moeten nemen. Want op dit moment ben je nog bang voor het nieuwe. Ja, zie je minderwaardigheidsgevoelens. Kom dus op terug. Op dit moment ben je nog bang voor het onbekende. En zit je nog zo ontzettend in je hoofd. En dat kan zich ook dan op een gegeven moment kan gaan uiten in negatieve gedachten. En in uitputting. Burn-out kan op de loer liggen. En dat komt ook omdat je geneigd bent om te vergelijken. Kijk maar eens naar jezelf. Of je dat doet. Want soms is dat gewoon onbewust. Dat jij gaat. Kijk maar eens of jij vergelijkt met anderen. Of een andere beter is dan jij, of een ander slimmer is dan jij, of een ander mooier is dan jij, of een ander liever is dan jij, of whatever. Vergelijken, als jij de neiging hebt om te vergelijken, zit daar altijd een minderwaardigheidsgevoel achter.
En minderwaardigheidsgevoel is dat een bepaalde. Carl Gustav Jung noemde dat altijd een complex. Er zit altijd een complex achter. Een soort van minderwaardigheidscomplex. Nou, en deze zegt ook duidelijk van, ja, of je nou een eik bent of een bamboe. Een bamboe heeft zijn eigen kwaliteiten. En maar de bamboe ook. De eik en de bamboe, ze hebben allebei hun eigen unieke kwaliteiten. En zo geldt dat ook voor de mens. Dus het heeft totaal geen zin om je te vergelijken met anderen. Wat wel zin heeft, is om jouw ware potentieel naar voren te krijgen. Be the best you can be. Hoe kom jij het beste tot bloei? En dat is nooit door je te laten beïnvloeden door mensen die zorgen dat je uitgeput raakt. Of mensen die machtspelletjes met je spelen of je vrije wil schenden. Ah, er is een victory. Als jij niet meer gaat vergelijken, als jij dus ook je minderwaardigheidsgevoelens gaat aanpakken en je daarin ook laat leiden naar de juiste hulp, dan kun jij de overwinning behalen daarin. En ook het avontuur van het leven weer helemaal aandurven. Er is een bepaalde liefde die eigenlijk ten einde is, maar waar je nog aan vasthoudt. En dat is wellicht ook dat je het nieuwe avontuur niet aandurft, dat je nog vasthoudt aan dat verleden. En dat verklaart deze kaart dan. Kijk, tender connections, tedere connecties die liggen op de kop. En deze zegt van, ja, er is sprake van een bepaalde separatie, maar dat kan ook alleen een emotionele separatie zijn, dat je elkaar echt helemaal niet begrijpt. Of dat jij je emotioneel onbegrepen voelt. Het kan zijn dat je dat je verlangt, blijft verlangen naar een bepaalde liefde die ooit was in het verleden. Dat is toxisch. Dat is een gehechtheid waardoor het universum jou niet kan leiden naar wat echt voor jou is. En het kan dus ook een iets zijn wat jou ook uitput, omdat je daar continu mee bezig bent. Approving of yourself, of myself. Laat gaan jouw behoefte om altijd maar goedkeuring te krijgen van anderen. Of dat jij leuk gevonden wil worden. Dat heeft dus met die minderwaardigheidsgevoelens te maken. Het is heel erg belangrijk dat jij jezelf heel erg leuk gaat vinden. Trouw wordt aan jezelf. En jezelf helemaal gaat accepteren precies zoals je op dit moment bent. En dan zul je ook andere mensen aan gaan trekken die dat ook helemaal oké zijn, vinden. Zodat jij niet met een masker hoeft op te lopen om een ander naar de zin te maken of andersom. Ja, obsessive thinking. Kijk, dat past heel erg bij deze. Obsessief denken. Nou, dat heeft ook met een bepaalde relatie te maken die al lang beëindigd is. Maar jij ook nog vastzit in dat verleden en het nieuwe avontuur niet aandurft. En de goddelijke bron kan jou alleen maar leiden als jij het toestaat dat dingen gebeuren. En dat jij niet vasthoudt aan iets ouds. Want dan blokkeer je eigenlijk jouw eigen groei. Allowing things to happen. En ik heb het vertrouwen dat al de lessen van mijn leven worden onthuld tijdens die reis. Maar blokkeer jouw groei niet en jouw bloei niet door invloed van anderen of door invloed van het verleden. En dat kun je niet maar zo oplossen. Want als dit zo is, dat kind komt twee keer bij jou naar voren, is er echt nog innerlijk kindwerk te doen. En daarom ga ik ook een. Want op dit moment heb je veel stress. Stress, uitputting, heel veel piekeren, heel veel denken en maar vasthouden aan iets ouds. En je komt daarin gewoon, ja, je bloei komt vast te zitten. En dat is heel erg jammer. Nou, en dat uitzicht dan ook in een soort van liefdesbang, dynamiek. En niet naar de pijn durven. Ja, dat is dit. Obsessief denken, als we niet voelen en niet door de pijn heen durven, dan gaat het denken het overnemen. En gaan we onszelf ook uitputten. Als mens gaan we van nature niet graag naar de pijn. Toch is dat de plek waar jij moet zijn, want daar begint de heling. Als jij geen adem naar de plek
in je lijf brengt waar het zeer doet, verdwijnt het leven eruit. Je verbandt die plek. Een ziekte kan zijn, zelfs zijn intrede doen. Stress, uitputting. Dat is ja, de voedingsbodem ook, om ook ziekte fysiek te manifesteren. Hè? Dus het is echt belangrijk dat je je oud zeer vanuit het verleden gaat verwerken. De plek van verwonding is de plek van bevruchting. Als jij jezelf opent op de plek waar het zeer doet en de lading van de pijn toelaat, kan het leven er weer stromen. In het toelaten zit het loslaten. Zo verander je een wond in een litteken en daar kun je goed mee leven. Zo is dat helemaal. Ik kan jou daarbij helpen met innerlijk kindwerk. Ik heb zelf dat pad gelopen door intensief innerlijk kindwerk te doen. Want ik had ook best behoorlijk veel oude pijn droeg ik bij me. En ik ben het wandelende bewijs dat je ook daar je helemaal vrij van kunt maken. En weer een heel, ja, heel fijn in je eigen vel kunt komen te zitten. Dus mocht je voelen dat ik jou de juiste hulp zou kunnen bieden, schroom dan niet om een afspraak te maken. Ik zie je graag. Heel veel liefs en hopelijk tot ziens. Bye.